Jozef Israëls. Dat is hem. Dat is hem. Een portret dat gemaakt moet zijn ergens aan het begin van deze eeuw, eind van de vorige eeuw dan waarschijnlijk, want hij leefde... Leefde van 1824 tot 1911. Ja. Ja. Maar als je naar de manier van schilderen kijkt, dus de losse impressionistische toets, hè, wat vooral bijvoorbeeld hier in die even zo een kraagje is aangegeven, dan kan je zeggen dat moet omstreeks, als je het wil dateren, zou het omstreeks 1890 moeten zijn. Het is mijn grootmoeder. Het is je grootmoeder? Ja. En dat zou dus wel inderdaad zo 1890, 1895 kunnen zijn geweest. Ja, dus. Dat klopt. Ja. Maar waarom zou Jozef Israëls nou uw grootmoeder hebben geschilderd? Nou, dat zal ik u vertellen. Jozef Israëls was ziek en die moest van de dokter naar Zandvoort om rust te hebben. Ja. En toen kwamen ze logeren bij mijn grootouders. Die hadden een logement? Pensionbedrijf, ja, ja. Ah, en daar kwam je logeren, dus daar kwam je over de vloer. Kwam hij over de vloer, ja. Ja, maar dan weten we nog niet waarom ze geschilderd is. Nou, hij was misschien een beetje arm en toen moest hij huur betalen. Ja. En ja, dat kon hij niet. Zo zou het gebeurd kunnen zijn, ja, misschien wel. Zo is het wel. Ja. En toen zei hij, daarvoor schilder ik je portret. Ja. En dat was prima. Ja, ja. Misschien was hij wel zuinig. Ja, ja. In plaats van arm lastig. Ja. Want hij kreeg voor zijn werk tijdens zijn leven al behoorlijk veel geld. Dus hij was een zeer gevierd schilder al tijdens zijn leven. Mm-hmm. Ja. Die klederdracht, is dat dan een specifieke Zandvoortse oude dracht? Ja. Ja. Want daar hoort dus een kap bij met een prachtig mooi gouden versiering erop. Hè? Ja, we weten allemaal in Katwijk is ontzettend veel geschilderd door de Haagse schoolschilders. En in Scheveningen. En naar mijn weten is er de Zandvoortse klederdracht veel minder voorkomend dan de andere klederdrachten die door de Haagse schoolschilders zijn geschilderd. Dus ik denk in dat opzicht ook vrij zeldzaam. Weet je wat ik nou zo leuk vind? Ik zie mevrouw van de rechterzijkant en we zien overgrootmoeder ook, of grootmoeder ook van de rechterzijkant. Maar ze vertonen duidelijk trekken van overeenkomst. Ik herken wel degelijk. De heldere oogjes. Ja. En dat is natuurlijk wel geestig. Ja. Intussen is het alweer in de volgende generatie, bij uw dochter. Ja. En die zal dan de dure plicht hebben om het weer door te blijven geven. Want als je nou ooit praat over een familiestuk, dan is dit wel. Ja, gemaakt voor en zo blijvend in de familie. Ja. Dus u hoeft ook niet te weten of het iets van waarde heeft. Nou, dat zou ik best willen weten. Toch wel? Jawel. Het is een heel goed geschilderd portretje, mooi impressionistisch. Waarde tussen de 10.000 en de 15.000 gulden. Minimaal. Dus laat ik zeggen, dat is dan de handelswaarde. En de verzekerde waarde ligt zelfs nog wat hoger.